Die trek gee man goosebumps my bro. Tom musiek, na musiek, Makisaki, Iron gaan react bro. Let's get this shit. Hey guys, welcome back to the channel. Vandaag kyk ons hier. Of wacht, voor ek vir jou sê wat ons uitcheck. Make sure to subscribe. Comment on this video, like this video. Kyk in my description en gaan follow me op Instagram. Ek gaan julle daar updated hou met wat se video's ek kan post. Alright, laat ons goed te sien. So ek gaan dit doen op Instagram. Ik ga eventually Facebook ook opmaken. Dan ga ik het ook maar net die post op mijn description. Zodat je maar net daar check. So ja guys, vandaag het is hier voor 21 promo en pengy tussen mij en jou. A story about my idol. Hier is die man zijn idols. Kom eens check. Guys, dank je voor de support. Ik waardeer het. Let's get right into this video. Zoals ik ook lekker aardig jong. Wat zou die jonger zijn, voor die ouder zijn, kon gezien als je toen je conversation moet geven? Dat is waar, nee. Het de man al ooit gedankt, man, bro. Nee, jy het nog niks gedank my bro. Luister die nou. Ja. Weet je hoe voel het zoals ik voel, ik wil je liever los. Weet je hoe voel die straten een lieve zone kost. Weet je hoe voel het om een kind te maken bij iemand in zijn smeek, en ze weet dat zij die draaks wil los. Weet je hoe voel het om te week wat je pay is man. Weet je hoe voel het om te leven in een hockey. My bro, die man maak is weer van hy hartveld goeters. Is die ouens ken van hoe om te skryf in a way dat mense kan relate op het, verstaan jy? Want wie jou voel het my bro, wie jou voel het. Dat jy nog wat hy maar gesê het, wie jou voel het. Dat is mense wat weet hoe dit voel. Soos baie relatable. In zijn loop, in zijn spaar. Wat ze wil bieden doen voor jou kind. Ik heb gekomen om in Navy te join. Mijn ma disappoint, but hij moest je liever zonder pa. Hij heeft jou dat die crime gekies, was zij verlies. Nou, hoe kan jij Pieter expect? Fuck. Ik wil niet change maken, mijn lieve staf, hoe de jou kan ik het change raak. Ik heb broers en connections, zal het change braak. RP voor anti-pensen was dus mijn ma. Ik ken van zwaar krijg en ik ken die struggle. Nou liever ik mijn dream life, yo, ik heb gehassel. Niemand net gestaan, nie. Ik moest buiten slapen, kom met die leven, zeik, ik het away gemaakt. Dit is van mijn oceaan. Hij kon filmen man. Hij is van die levens, my bro. Yo, die ouwens, my bro, je moet die ouwens respect, my bro. Die ouwens kom van down there. Meeste van die ouwens kom van daar af, my bro. Niks gehad, die. Kijk waar is die mannen nou. Daar is om van te respect. Als je het niet respect, dan weet ik je. Dan weet ik je. Nooit zal ik vergiet van jou. Zal je het goed gaan doen om voor mij op te bouwen. Tussen mij en jou. Ik is trots op jou. Die nobody struggles, zit ze je kop gehouden. Mijn oma opa had me gejaagd, zo ik is altijd trots. Maar dat is al jaren wat ik voel, ik wil die lieve bots. Ik heb gekomen hier in die kaap niet om mijn naam te maken. Maar het voelt niet dingen week, ik is moeg mee braak. Dingen zal uitweek, ik was je laat klaar naam gaan maken, is dat? Ik heb gehoek dat als gaat bieten wies. Ik vat die risk in life, ik heb die pad gekies. Ik heb gelinks aan mijn nummers en ik die pad geswitcht. Van een 9 to 5, nu zei je 9 to 5. Nu zeg voor mij, hoe kan ik rijden naar je karren? Hoe het hard gewerkt, zit aan connections. Hoe ze hit succes, was die correction. Hoe kan ik woord zoals jou, krijg een vrouw zoals jou. Want het lijkt net die lieve is te easy. Ik wil een baas raken, ik wil die verzend worden. Fuck die double face, ik wil die pun worden. Zo. Ik wil die pun worden. Fuck een double face, ik wil die pun worden. Wat shout-out voor mijn tani, door wat ik best of het is voor mij, mijn minste wat ik sleet. I love you, mommy. Oh, Owens. Die trek gee man goosebumps, my bro. Die is van hy treks, guys. Wat jy net terug sit en luister. Die man appreciate alles wat in sy lewe gebeur het. En die man show man het appreciation. Verstaan jy? Van, soos jy kan hoor, my bro. Die Owens kom ook maar van onder af. Nou is die Owens on top, my bro. En hij is great, hij. Het is great om te zien dat ik terug yo, kom van daar vanaf. Kijk waar is ik nou. Die man is dankbaar, my bro. Je vrouw gekregen, wat staan bij mij? Hoe lijkt alles easy? Weet kan niet plannen, ik focus op je businesses. Ik heb de baas geraakt, kan niet 9 to 5 weken, is klaar te laat. Ik heb de story geschreven, is hij over niet. Was nog altijd te hasselen, niet geloven niet. Ik is bezig om een story te schrijven. Respect. Van meeste van die mensen hier, my bro.
Al wat hulle van ken is spin. Spin. Hy love hustle. Hy soek handouts. Hy hustle, hy soek handouts. Die hoor mos wat sê die man. Het is nog nooit te low voor, hy het nog altyd gehasel. Is hy over nie? Ek is forever hustle, nie 'n loafer nie. Sure. Oh, song is deep, my bro. Yeah. Randy J, Chief Editor. Guys, dit was 'n wonderful track geweest. Dit is een van die tracks wat 'n man weer kan sit en luister en net dat laat besef jy appreciate waarvan jy kom. Dit maak daar vir jou voel, ja man. Die posisie waar jy nou in sit is 'n slegte posisie, maar my bro, soms gebeur dinge maar met almal vir een of ander rede. Guys, make sure to subscribe, like, comment on this video. Check my Instagram uit. Kyk my playlist van my hele ander video's. Support die channel, subscribe en laat ons 200 subscribers slaan teen einde maart. Asseblief man, moenie so sê. En dan Hey you guys, welcome back to the channel. Kijk, mensen komen ze te koop dier. Hey you guys, welcome back to the channel. Kijk, wat gaan we vandaag die boeiere manier die ding ruk. De ruk, my bro. Peng. Hij spin die hele tijd. Spin, wie is die? Tel je op, is jammer.